De zinnenkamer hield iets meer en meer bij. Dus hield iets meer en meer blauw in de lucht. En als de zinne er dan niet bij is, dan viel het warmer aan dan de temperatuur aanhouden. Want dat kwam ik omdat er net volle wind stond. Maar ik wil even nog van de moment tijd heb ik nog prachtige opnamen maken van de buien die omgang, van de bewolking. Maar ik de gloed van de zinnen erbij. Prachtige plaatsjes. Ja, en de komende dagen. Ik ben wat minder negatief als de waakaarten. Laat ik beginnen met Joen en vannacht. Joen, nog de zinnen erbij, 14, 15 graden om een uur wachten. Vannacht flink opklaring, kans op mistbanken, temperaturen 8,5 graden, op de Eiloon 13 graden. Wind noord-noordwest en die is zwak of matig. Morgen, een dag die begint met zinnen, staat er gewoon bij winterlucht, in de midden hier en dal een groene lucht en letter in de midden alle ruin of lichte ruin. Temperaturen morgen 18 tot 20 graden. De wind uit het zuiden en zuidwesten mee en die is zwak of matig, kan in het watergebied wel eens even vrij krachtig worden. En je hoort het in de nacht betiden ruin en dan kan het zelfs even stevig ruinen en dan op naar het weekend. Sneun, ik ga ruin wetten staan, maar eerst ik droeg waar. En misschien komt in de maand dit de zinnen er ik nog wel even bij. Temperaturen, zo'n 17 graden. En dan op naar de joentijd en de nacht, periode met ruin of een buiig karakter. En dan sneun, eerst droeg, zinnen denk ik nog wel even. En de temperatuur op sneun, zo'n 17 graden. En let op het ruin of licht ruin of wat buien. Wol een hudde wien. En dan op de manje, een stwarmige wien, kan ik wel eens uitdraaien op stwarm, buien, maar kon ze op hagel, tonger en minstitten. Ja, dan is het klinkende kleren juist. We moeten maar weer even in het waarschuwen.